Wat voor de een spuuglelijk is voor de ander ontzettend mooi. En andersom. Over smaak valt niet te twisten, luidt het bekende spreekwoord. En toch gaan we dat doen. Want ik ga, samen met jou, op zoek naar het lelijkste gebouw van Nederland 2024. Ik ga je zo meteen uitleggen hoe je mee kunt doen aan deze verkiezing. Maar ik geef je eerst even een inkijkje in de wereld van de architectuur. Zoals je misschien eerder hebt gezien, heb ik een video gemaakt over het lelijkste gebouw van Nederland in 2015. Het gemeentehuis van Hardenberg. Heb je die video nog niet gezien? Kijk dan eerst even deze video af en vervolgens staat er een linkje in de beschrijving van deze video om daarnaar te gaan kijken. Maar goed, al heel snel kwamen de reacties en die gingen letterlijk van noord naar zuid. Van het Forum in Groningen tot het station van Heerlen. En heel veel daartussenin. Sinds 2015 zijn er natuurlijk heel veel nieuwe gebouwen bijgebouwd. De ene supermooi en de ander iets minder mooi. Maar nogmaals, over smaak valt niet te twisten. Daarom heb ik een expert gevraagd waar je als architect allemaal rekening mee moet houden tijdens het ontwerpen en het bouwen van een gebouw. Een mooi gebouw is natuurlijk heel subjectief, omdat mensen het ervaren op een bepaalde manier. Ik ben geen omgevingspsycholoog, maar er zijn natuurlijk allerlei redenen dat de een houdt van die kleur en de ander houdt veel van natuurlijke materialen. Dus het is, een mooi gebouw is direct al heel persoonlijk. Architectuur is wel een balanceeract tussen geld, ruimte. Inmiddels ook steeds meer klimatologische vragen. We zitten in een transitie naar andere materialen en dat soort dingen. Maar ook wensen van, soms kan het een bewoner zijn, maar soms kan het ook een opdrachtgever of een omgeving zijn. De kans is groot dat als je iedereen tevreden stelt, dat het een lelijk gebouw wordt, om in deze tekst maar te spreken. Waarom? Omdat het één groot compromis is eigenlijk. En compromissen zijn uiteindelijk ook heel erg saai. En daardoor kan het ook, iets wat saai is, kan ook als lelijk worden ervaren, omdat het niet uitgesproken genoeg is. Dus als architect, om je vraag in die zin te beantwoorden, moet je ook wel uitgesproken kunnen zijn en moet je aan je omgeving, noem ik het maar, dat is, de omgeving is en de opdrachtgever en bijvoorbeeld de buurtbewoners en ook de gebruikers er wonen of er werken of er gaan straks mensen en anderen in dat gebouw zitten, kunnen verantwoorden waarom dit, en dan gebruik ik dan een beetje een ander subjectief woord voor naast de mooi, een leuk gebouw is. Maar hoe gaat die verkiezing in zijn werk? Nou, we beginnen met de eerste ronde, de grote ronde. Ik ga alle lelijke gebouwen van Nederland verzamelen, volgens jou. Met genoeg stemmen komt er een soort van shortlist uit. En dat wordt de tweede ronde. Die krijg je automatisch via e-mail toegestuurd en daar kun jij dan jouw nieuwe favoriet uit kiezen. Daar komt dan uiteindelijk natuurlijk ook een winnaar, misschien wel een verliezer uit. Het is maar net hoe je het bekijkt. Ga daarvoor naar weetjedatookwweer.nl/lelijkste gebouw en stuur jouw lelijkste gebouw in. Wat vind ik het lelijkste gebouw van Nederland? Interessant is natuurlijk dat je, daarmee zit ik je vraag eigenlijk, het lelijkste gebouw een beetje te ontwijken. Ik vind het eigenlijk veel interessanter bijna van, wat is een gebouw waar je, wat mooi is? En dan is mooi is belangrijk in duurzaamheid eigenlijk. En duurzaamheid gaat niet alleen over weinig energie, goed materiaalgebruik, maar de essentie van duurzaamheid gaat over dat men, de omgeving, zich eraan hecht. Je moet ervan gaan houden, want dan is het een gebouw wat een anker is. Het zwembad, de kerk, de school, de winkel, de brug enzovoorts. Die allemaal ankerpunten zijn in de stad. Als je mij vraagt, wat is het mooiste gebouw? Nou, ik word altijd heel erg opgewonden van het Centre Pompidou. Ik denk een van de lelijkste gebouwen die je in Parijs kan vinden, maar daardoor echt zo uitgesproken en zo goed, functioneel en zo architectonisch interessant doorgewerkt. En daarmee echt een topmonument dit is al een aantal decennia oud. En je zal zien dat dit een superrijks monument uiteindelijk wordt. En zo'n waardetoevoeging voor de stad. Ja, het mooiste gebouw van Nederland is, als het over duurzaamheid en het hechten gaat en dat mensen zich er ook aan verbinden. By far out, een van de mooiste plannen die we op de wereld hebben is, en het is een open deur natuurlijk, de grachtengordel in Amsterdam.
Stedenbouwkundig met het water, de kades, de steegjes, de straten, de profielen, hoe de bomen erin zitten, maar vooral hoe de grachtenpanden in metselwerk met houten balken zijn opgebouwd. Je kan ze dus elke keer weer transformeren en je kan je eigen gevel ervoor maken. Met daklijsten, met ramen, maar ook moderne oplossingen. Volgens mij, er komen drommen toeristen heen en er is geen Nederlander bijna die zal zeggen je moet de grachtengordel slopen. Dus het wordt door iedereen als mooi ervaren. Waarom? Omdat het samenhang in diversiteit is en telkens kan blijven meegroeien in de tijd. Doordat er nagedacht wordt over welke materialen mag ik gebruiken, welke kleuren kan ik gebruiken, hoe kan die gebruiker of de eigenaar of de gemeente of wie dan ook hier weer toch veranderingen. Want ook de grachtengordel, het is geen frozen, bevroren kaasstolp, ook daar veranderen telkens weer dingen. En toch blijft het als organisme een fantastisch en dus ook heel erg mooi plan. Deel deze video dus ook met zoveel mogelijk mensen, zodat we lekker veel stemmen binnenkrijgen overal uit Nederland. Doe je mee, dan word je automatisch via e-mail op de hoogte gehouden. Veel succes met stemmen. Bedankt aan Oostendorp Autogroep als kanaalsponsor. Als je lid bent van dit kanaal, ook dank daarvoor voor jouw bijdrage. En sowieso bedankt voor het kijken, want ik zie je heel graag in de volgende.